op de wedstrijd in Jouwen. Krijgt ook het teken dat hij op mag stijgen. En dat betekent dat ook om Jongman, wanneer hij voldoende licht heeft gekregen, in die wil komt hij natuurlijk van ons met z'n allen een staande ovatie krijgen. Een staande ovatie krijgen. Voor wat betreft ook zijn maar Hoppe Jongman, afkomstig ook uit Hondenhoed. Zijn bekend staat in het jaar 2005. Hij alweer om 200 jaar in onze naam staat. Hij is alweer op naam. Dames en heren, onze wat is het mooi geweest? Wat is het geweldig geweest? En wat belangrijk wat gaat worden voor de komende 4 avonden. Maria Pateo. Welke richting bent u? Oké, dankjewel. Ben ik hier weg? Ja, we zijn Oh. Mag ik wel eens een beetje remmen? Nou, op dit moment hebben we 10 knopen met de koers staan. Houd je daar nog? Ja. Ja, het is de eilanden Schermen. De Waddenzee Schermen, zo naast de bulten daar, zo. Dat is de Schelling. Is dat hier wel heel erg? Ja. Maar deel wat hij weet het, is het eerste Waddenzee, het is duidelijk Schermen. En dan ruik je een soort in de horizon, een soort van bootjes. Waddenzee is daar wel. Ja, ja. Dat is helemaal niet 40 kilometer. Ja. Ik is daar... De Waddenzee en heeft Avalon, zo dik, het is Vloeland, Deren. Nou, dat is nog een beetje hij. Ja. Ik heb dus ja, het zit dan op de zeelijn, daar is het wel waar. Ja. Dat dacht ik niet. Ja, dat is net wel waar. Nee, dat is niet wel 178.
werd er ook al met zo'n shit. Goed erop. Ja, huge. Ja. Nee, zou ja, graag. Ja, nou het is steeds een maat. Ja, overdracht. Dit is heel fijn. Draag naar links. Ja, naar liefst. Heel fijn. Ja, dat zal niet de delen. Nee, die had dan wat over. Dat is niet helemaal hoor. Ja. Ja, dat is ook lekker. Je moest natuurlijk snel weg zijn, want dat is nog wat de heilige buiten. Ja, zo dan nog iets en dan nog iets van heel goed zoet. Dat is een thuis en eruit iets, hè.
Niet aan mij. Nee, ik wist het niet eerder. Ik zie er helemaal goed op. Bonne. Ja. Dus dan stuur je snel richting ik neem dan erin, dan stuur je zeker. Oké. Dat er een die heeft, krijgt nog even tussen de boom of zo. Ja. Nou, dat kan ik er wel uithalen, ja. Ik denk dat hier ben ik gewoon te lezen met mijn collega. Oké, dankjewel. Goeie paard, goeie landing. Ja, gewoon altijd een beetje maatje. Want dan de rest nog sturen we dan. Ja. En dat is dan de Omroep Friesland Facebookpagina. Ja. Of sowieso. En ik zit dan ook nog op Omroep Friesland /Simmer. En dan is Omroep Friesland in 62 graden. En dan maakt dat ook mee. Ja, die had dus ik in mijn festivals. Eerst 4 jaar mensen moeten zien om de weekend. Ja. Ja, het is Friesland materiaal. Ja. Normaal gesproken denk ik nou, dat is wel tof. Ja. Dat is maar variatie. Wat minder denk ik. Nou, in dit geval is het letterlijk even nu. Ja, en vooral dat standaard. Is het de roesting? Ik weet nog of... Ik ben aan het direct, dus dat is wel leuk. Zetten wij vooral de dreigen over, droog het kennen, nog het was de eerste. Die gewoon niet er iets op tak voorbij. Wedstrijd is die... Maria Verteo. Ja. Ja.
Marina op de CO. Via Theo. Is zo over het jongen? Ik ben er op 50 meter. Ja. Oké, dank je. Maria, kun je wat meer deze kant op komen? Want ik ga hier straks ook in de Verleiland. Ja, wij komen die kant op. Goed. Wat is voor je boer in de veld? Blijf jij laag, Herman? Ja, ik blijf op deze hoogte dan. Oké, prima. Oké, Bert. Ben je weer voorbij, Herman? Oké, bedankt. Remperspent. Dit is zo'n René van Martijn. Op Dinker. Anders hè, hoe het jongens. Remco Verspent. Dan de verstander achter die Ja, van jullie waarom de zanger hoor. Nee, hè? Mijn man rieden. Mijn man werd natuurlijk. Hij is toch wel. Hij wil eerst boerderij weg. Ja, vriendelijk. De laagvaren en af en toe een mooie plek zien, dan gaan we op landen. Dan ben je in de buurt.
Heel goed. Dan rij je eerst even naar de boer, Rieke. Oké. Helemaal. En dan even een bruggetje over. Ja. Marjan Vergeer. Helemaal goed, de andere kant van de weg moest je ook weer toe verlopen. Nee joh, Erika rijdt. Ja. Ja. Dat is gaan naast de onder zeggen. Kijk even hoe bij het geval. Ja, wat ik zei, je mag kind hebben. De boeren van Frans, maar met met de stelling. Oké, een beetje. Cabriolet. Gaat niet weer omhoog? Nee, ik ga dadelijk zo lang. Prima. Richard. Stil daarvoor, Richard. Dit
eerste Ja. kappenpult. Ja. Ik zeg naar hem, ik ben nog steeds leven. Dan ziet hij wat meer naar links staan. Dus die wat is het naar links? Dan kan ik nooit iets horen. Ja, nou, het is goed. Heel zat bij ons. Erwin, het mooie lichtgroene veldje. Maar dat is toch wel zo. Nee, die proberen ook achter de camping achter dat camping wordt de boel goed. De dag van rijden. Oké, prima Danny. Bonnen, we gaan zo landen. Ja, oké Herman. Die boer staat nog bij een andere ballon. Zo. Ah, maar dit is altijd wel goed bij die man. Maar je dan hoor ik ook. Ik heb net al gezegd. Nee. Ja, meters. Ja, dat is wel fijn. Oh ja, heel erg goed. Tenminste, wonen eerder. Ja. Ja. Erwin Furano, bij die eerste boer rechtsaf en dan Herman landt hier ook. Ja, ik heb heel even gevraagd. Ik moet volgens mij bij de camping langs. Pak het maar in handen hoor. Sorry. Komt goed. Maar die turken hebben we niet, hè? Hij sleept een beetje, denk ik. Dat vind ik net helemaal. Komt ie, hè? Dat is speciaal. Keurig. Volgens mij gaat er alles op nog. Ja. Even schön. Nee, dan laat het helemaal niet wat voor je Moest dat ding natuurlijk verder? Denk ik gewoon uitklimmen of wat? Even steun, hè? We zijn een man bezig.